de Ruiter. Het oortroeft. Terug. Marten de Roon. Zuiverloon. De Roon. Breed naar Kums. Zijn basisplakje. Ik even kwijtrekken. Sven Kums. Voordat hier toch een echte basiskracht. Onder Ron Jans. Maar in de uitwedstrijd in FC Twente. Wie deze Sven Kums zijn basisplak kwijt. Dit is hij weer. Sven Kums. Jim Boeten spul. De Roon en de 2-0. In de 24e minuut. De 2-0. Prima uitspelen. Benamen het voorbereidende werk van de Belgische middenvelder Sven Kums en Marten de Roon. Met een pleerste schuiver zorgt hij voor de 2-0. Jim Boeten spul dus hier bij Sven Kums. Dan bewaart hij het oersjoch. Shot die Marten de Roon vrijstingen. En de Roon scoot de bal in de vierde hoeken achter de doelman van Harkemasse Boys, Jacob de Vries. Vrije trap voor Jervingen. En Oussama Tanana eerst die bal op. Wie is Youssef El Akshoui erbij zit. Maar Tanane liet die bal net meer los. Fjouwman in de morgen. El Akshoui wel. Had ik wel zien litten, onder oren is het hier bij NEC. Dat hij dit kind. Maar ik denk toch echt dat Oussama Tanane zoiets had. Dit heb ik vaak zien litten in de jeugd bij PSV. En dat wil ik nou ook op deze waanzin te doen zien litten in de Friese amateurs. Tanane en het doelpunt. Nou, Oussama Tanane, hij zorgt het in de 68e minuut voor de 3-0. En eerlijk zijn denk ik net dat Allegeerte vrij is, Hiondal vrij uitgaat. Maar dat maakt het Tanane net uit. Nou, dan is het nog een mogelijkheid. Dan is dit Samma de 4-0. Dan komt die Samma te staan. En is het doelpunt van Slagveer. Luciano Slagveer. Ja, als je niet in oplet, daarachterin, dan is Roelof de Jong te let. Roelof de Jong is te let, want Slagveer is wel heel erg rap. En zeer doeltreffend. En dat betekent dan de 0-4. No Kleinsma. Breed naar Van der Heijden. Pijnakker. Hey, en vrije trap. Want dit is jekje van Youssef El Akshoui op de ronde van de 16 meter. Of jouwt er een penalty, Roelof Luintge? Nee, hij leidt hem de krekboeten. Van Zwol erbij en Rozenburg. Foppe de Haan. Hij hoopt het op een doelpunt. En in de morren. Martijn Rozenburg in de molle. Huytema brengt die bal nog een keer in. Van der Bussen plukt die bal uit de loft en dan zijt scheidsrechter Luintge, het had mooi best. En zo eindigt dit duel Foppe versus Marco in een 4-0 overwinning van de ploeg van Marco van Basten.